Misschien is het goed te sterven in de herfst, wanneer de nacht het dichtst is en de dag het verst. Misschien. Ik weet het niet. Wie zou het weten? Het gaat alleen maar om vergeten. En zijn alweer zoveel maanden henen, van de regendagen en van de droge wenen, van tranen die te veel gestort zijn, van zonnedagen die nog al te kort zijn om blij te wezen, in het weten dat een verdriet vergaat in vaag vergeten. Van lange nachten die nog al te lang zijn om kinderen te genezen die te bang zijn met open ogen in de nacht te staren. Ach, maar hoe zal men ooit verklaren hoe schoon het is te sterven in de herfst? Of schoon de herfst de dood is voor wie sterft? En voor wie sterven heeft gezien, zo waarlijk, dat hij zelf een weinig is gestorven.